richting wil komen. Zie je dat in al mijn 27 jaar en alles verwerkt aan mij? Nee, maar deze niet. Ik ga hier niet om huilen, want vanaf nu zijn dingen Nee, maar deze kan er niet. Die tuin zo, en die ogen die tranen, maar niet dat huilen echt. Dat is voor mij symbool voor, ik ben ready om vrede te sluiten, maar dat ook krachtig zijn en trots. Dat is het beeld wat jij erbij hebt, dat is de associatie en zo klinkt. Ja, zeg, interesseert het iemand nog of de loting voor WK 2014 morgen eerlijk verloopt na de dood van de hoofdpiet? En dit is dan een politicus. Ja, maar dat geeft weer aan de onwetendheid van mensen die... Het geeft onwetendheid aan. Dan kan je... Maar is dat onwetendheid of is het kwaadaardigheid? Dit is geen kwaadaardigheid. Het is iemand die op zijn ongemak waarschijnlijk grappig probeert te zijn. Zoals we dat ook met Gordon hebben meegemaakt. En dan moet je niet denken van het is een... Oh, zo zit. Even zitten. Even zitten. Even zitten. Oh, op je plaats zitten. Ja, zijn klontzakken, dat moeten we niet ontkennen toch? Ik ken deze man verder niet. Ik heb één tweet van hem gelezen. Oh, ja. Beter de kennis of weet hoe hij over dingen denkt. Moet je nog een keer jouw staart pakken of niet? En dat is waar. Waar is Mingo? Wat je probeert te zeggen. Iedereen daar dekt een... Even het maaitje. Je moet met dingen laten mensen staan en dan komt Mingo. Waar is Mingo? Ja, ik bedoel, ik vond het ook niet dat. Toen ik het las, dacht ik ook van... Hoe zo laat je direct met dat ik je op de staat zet en die mag de markt breken waar ik het kan breken. Is jij Maar dat? toen dacht ik ook van, nou, dat is niet de manier, weet je. Die man, Oh, ja, daar gaat Mingo. in principe dat je denkt Is Mingo? Laten we pakken. Pak je dan? Geeft wel aan, Waar is Mingo? geeft wel aan het verschil Jouw voeten tussen zitten te bewegen. en Mandela. Hij mag de naam niet in. Misschien is het wel goed dat hij hoofdpiet zegt, want hij is de naam niet waard om niet te gebruiken. Als je op deze manier ermee omgaat, dan mag je niet eens de naam.